Ja, vandaag dag 2 van de zomer van ZVL en we zijn onderweg naar Hoek. Vandaag gaat daar de mobiele studio staan. Gisteren de eerste dag had in Kloosterzand, dat was al een hele leuke dag. Kijken of die vandaag nog mooier kan worden hier in Hoek. En onze mobiele studio staat dus letterlijk op de hoek van de Noek. En dat is omdat hier Hoek is ontstaan met de Molendijk, de Lange Straat en de Noordstraat. En iemand die daar van alles over kan vertellen is Johan Plateeuw. We staan eigenlijk op een dijk, hè, nou, hè. We staan nou van boven. Hè. Want de rest is allemaal polder, dus dat moet je eigenlijk zien. De rest is allemaal lager. Hè. Hier stond nog een huis, op mijn zote, hè, hier. En er stond een luchtbankje ongeveer net waaraf daar, tussen die rode en die witte auto, daar stond het luchtbankje. Daar kwamen alle mensen bij elkaar. Hè. Heb je dan nog steeds punten waar mensen bij elkaar komen hier in Hoek? Hoekse feest, nee. En HSV Hoek, hè. Dat is natuurlijk fantastisch met de mensen onder elkaar. Hè. The sun burns my eyes, but I don't mind, as long I'm not dreaming. Ja, en dat de voetbal leeft hier in Hoek, dat blijkt wel uit verschillende reacties. En daarom gaan we even in gesprek met voorzitter Ad van Langevelde van HSV Hoek om het te hebben over die saamhorigheid van de voetbalclub. Ik ben nu zo'n 25 tot 30 jaar betrokken bij die club en vanaf het eerste moment al zie je dat heel veel mensen uit het dorp Hoek hebben iets met die club. Jongens en meiden die hier voetballen. Mensen die een vrijwilligerstaak hier uitoefenen. Dus zeker op de zaterdagmiddagen is het altijd hier wel een ontmoetingscentrum voor mensen uit het dorp. Ja, want echt iedereen is eigenlijk heel lovend over het feit. Ze zeggen ja, het zijn eigenlijk twee dingen die echt een grote rol spelen in de Hoek. Dat zijn de voetbal en de Hoekse feesten. Ja, dat klopt ook wel. Als je kijkt, ik ben er zelf ook nog een beetje betrokken bij die Hoekse feesten als jurylid van de Zeskamp. En als ik dan zie hoeveel mensen daar voorbij komen die ook een bepaalde affiniteit met de voetbal hebben, een functie of spelend lid. Ja, dat gaat in elkaar over. En dat geeft een stukje verbinding naar het dorp Hoek. Ik vind het prachtig. En ook hier gaan we natuurlijk even de topografische kennis testen van de Hoekenezen. En dat doen we natuurlijk met de grote Zeeuws-Vlaamse kaart. Kunt u mij aanwijzen waar Hoek ligt? Een wilde gok. Ik denk dat Hoek dan denk ik ergens hier zo zit. Meer richting Terneuzen. Ja, dat zou kunnen, maar... Hier zo. Dat is helemaal correct. Ja, en morgen zijn we met de zomer van ZVL in Schoondijken. Als je de provinciale weg gaat volgen, dan denk ik dat dat ergens hier zou zitten. Ja, mijn topografische kennis is niet zo heel goed als jullie hadden gehoopt waarschijnlijk. Schoondijken, die ligt hier zo. Ja, dat zit goed met die topografische kennis van u. Ja, het zit weer op aflevering 2 van de zomer van ZVL. En we hebben gelukkig nog even te gaan, nog zo'n 38 stuks, maar de kop is eraf. Hoe is het gegaan vandaag? Nou, het is ontzettend goed verlopen en we zijn hier zo gastvrij ontvangen met dank aan Carina en Groof. Waar we af en toe even mochten opwarmen aan de keukentafel, want het was best een frisse dag. En morgen zijn we weer terug, maar dan vanuit Schoondijken, van 9 tot 12 op de radio en 's avonds op televisie. Dus graag tot morgen en Marianne ook bedankt hè.